maar we gaan naar het volgende hoofdstuk. Ja. We gaan praten over de muziek die Vrolijke Jeugd heeft gemaakt. Ik ben in mijn collectie gaan zoeken. Ik heb niet eens alle stapels doorgenomen, maar de stapels die ik heb doorgenomen heb ik een paar platen gevonden. Dus dan gaan we die Tori even praten en de muziek even praten met Marlene. Dus ik begin gewoon, ik heb het niet in een bepaalde volgorde hoor, maar volgens mij gaan we deze wel naar beneden zetten zo, want die is volgens mij later uitgekomen. Maar de eerste is Marlene en de Singing Sisters. Wat kunt u ons vertellen hierover? Nou, moet je horen, als je kijkt naar die foto, kun je niet zeggen dat het nog jeugd is. Nee, u was niet meer kleine Marlene. Al lang niet meer. En ik wilde ook een beetje stoppen met de vrolijke jeugd ding, eigenlijk, in die zin, omdat we ouder werden. En ik richtte mijn eigen groep weer in. Dus stop met de vrolijke jeugd. Niet stoppen in die zin, ik wil niks van de vrolijke. Ik deed wel met ze mee, maar ik wilde een eigen ding. En het begon met Marlene en de Singing Sisters. Oké, en wie waren de dames dan? Waren u? Hier, dit is Wienette Wolf. Oké. Dit is bij mijn jongste zus, Eudia Waal, die is overleden. Clarisse Ruimwijk. En dat is mijn oudere zus, Yvonne Waals. Ze is eerst begonnen met Atrongo, toen nog zingen. Oké. En daarna heb ik het overgenomen, Ja. oké. Maar dat is Yvonne Waal en dat ben ik zelf. Oké, met een mooie afro. Ja, Dat was die tijd, hè? Oké, en dan de muziek die u heeft gezongen met de Singing Sisters. Tamatuwini, Mati, College Rhythm, Come On and Get Me, Mop Go Boto, Grontapu. En ik zie op side B, Bitole, Numa Name. Jullie sabi mijn maning. Blanda Dalla, Sa Ede en Lobby Mama. En ik zie op heel veel plekken MNR Waal. Dus Ik heb heel veel geschreven, ja. Dus u schrijft ook muziek, u heeft muziek geschreven. Ja. Gewoon eens als je die oude plaat ook kijkt, Ja. staat ook mijn naam erbij. Ja. Als jong meisje schreef ik al, een 9-jarig meisje, schreef ik ook zelf liedjes en dat heb ik echt van mijn vader. Oké. Maar ik ken geen enkel van die nummers die hierop staan, om eerlijk te zijn. Je hebt een liedje genoemd bijvoorbeeld van Tamatuwini, is een West-Afrikaans nummer. oké. Er was een groepje in Suriname gekomen. Want en de Pengel was echt iemand, of Suriname was toen echt bezig met zoals ik nu zie met de Afrikaners naar Suriname komen. Hadden die geen belemmeringen om te komen, maar nou worden ze belemmerd, maar dat is een ander stuk politiek weer. En Pengel liet veel hier naartoe komen en ik trad met die Afrikaanse groepen ook op. En ik leerde van hun wat de liedjes betekenen, dus, en ik had het in mijn eigen versie gezet. Oké. En ik zie ook eentje, Bitole ook. ja, Ja, dat is ook West-Afrikaans. Mm. Wie was Landes? Want die heeft Grontapu geschreven, zie ik. Landes was een of andere een man, een schrijver ook. Hij schreef sporadisch, zo, het is niet een echte componist. Ja. Maar dat liedje had hij geschreven, dus Oké. Landes. Ik probeer te kijken of op de plaat staat van welk jaar het is. Ja. 1977, ja. Ja. Oké. 1977, dat was sowieso in Nederland. Ja. En ik zie ook een R. Emanuelson erop. Richard Emanuelson, hij was saxofonist. Oké. Hij heeft in de meeste klassieke-groepen gespeeld, want straks kom je erover. Ja. En dan gaan we praten over saxofonisten en trompetisten die echt bekend waren in En dat was, klassieke. Richard was zo eentje. Zeker. Als je nou naar een Twinkle Star kijkt, Awisa, Igor Lukuvaning, een Krolus of wie dan ook. Ja. Richard moet erbij, want dan oké. was je muziek niet goed, geen mooie blaasarrangementen bij. Gaan we naar de volgende plaat. Deze heb ik laatst ook afgedraaid op de radio omdat ze 70 werd. En toen heb ik de zaterdag, vorige week zaterdag was dat, ja, in mijn uitzending heb ik dus deze platen gedraaid. Want er is de platenspeler in de studio van Radio 10. Dus dan draai ik elke zaterdag een plaat. En vrolijke Surinaamse jeugd, Avansi van Wilobi Wiswitis Ranang. Waar is deze foto genomen? Dat vroeg ik me af. Dit is als ik het goed heb, in Weesp.
Oké. Is dicht bij de platenmaatschappij zelf dit jaar. Ja. Daar zit een hele schare mensen. Ja. Eddie Lobo was een vuurvreter vroeger in Suriname. Maar een hele goede zanger. Hij heeft ook een mooi liedje erop gezongen. Dinde is er naar Uma Dinde. Dat ben ik. Dat ben ik. Hier? Ja, dat is mijn ex-man, meneer De Noten, Siegfried De Noten. Oké. Cornelie Reumelwijlen. Jenke King, dat is mijn pa, René Waal. En dat is Koinor, Roy Koinor. Dat is Yvonne Waal, ook Wijlen. Mijn broer Arthur Waal, zit in Barneveld. Nettie Wolf. Oh ja, zit ze in heeft later Ze heeft ook gezongen. Ja. Met Daga. Met toen, Daga, ja. Carmelita Waal, mijn jongste van het gezin van ons. Johnny Waal, mijn broer. Akela Nan, Lokai. Zijn moeder was een heel bekende Hindustaanse Darpati. Oh, oké. Die speelde bij Tablaya. Ja. En mijn broer Arnold Waal. Dus dat was de vrolijke jeugd toen. Oké. De plaat die ik volgens mij toen heb afgedraaid was die Jajamang. Dat u alleen maar een Jajamang wilde hebben. Ja, maar dat... Ik vond die plaat zo grappig. Minawani Noang. Wat was het ook alweer? If you want buy me tawa, if you want Jajamang. Ja, je moest Ja. van Jajamang, Minawani, Huppelupipmang, Minawani, Huppelupip. Dat was Rokomang, ja, dat was best wel grappig. Maar uw vader heeft dus dat nummer geschreven, zeg ik. Ja, klopt. Oh ja, ik zie Richard weer hier, Emmanuelson. Verplicht die Paimang zie ik ook. Even kijken hoor, wat staat er nog meer op? Suriname. Sranaguma Dinde. Volgens mij is het niet goed gespeld, hè? Sranaguma Dinde, dat wordt gezongen door Eddie Lobo. Sranang. Oh, het is niet goed geschreven. Hollanders natuurlijk, en neemt ze niet kwalijk. We hebben de foto niet eens gezien. Nee. En dan is er Loboto, Botolia Lia. Ja. Luku Fadenge Furu. Fouru Efree. Oh, Fouru Efree. En Sranang Trongo Trongo Tunoya. Kunt u ons daarover vertellen? Want dat is een heel bekend lied natuurlijk. Sranang Trongo Tunoya is tijdens Pipeng-tijd eigenlijk. NPS naar Go Tunoya. Weet je, dat is NPS. Dat was het Go. eerst, NPS, ja. En toen we in de platenzaak waren, of een studio waren, hebben ze het niet in de NPS naar Go toe. Sranang Trongo Tunoya, dat is in 67 gebeurd. Oké, en 67, en uw vader heeft dat nummer ook geschreven. Weet u ook waarom hij het... Kunt u een stukje voor ons zingen? Ja, gimana Ah, itu. Atrongo Tunoya, Atrongo Tunoya, Atrongo Tunoya, Sranang Trongo Tunoya. Nederland care naide, Antele care naide, Sranang Sreve care naide. Rosita ya go Tunoya. Karantangi, dat had ik niet verwacht. Weet u ook hoe uw vader op de tekst kwam? Kijk, mijn vader is een nationalist, noemde ik die man hoor. Alles wat Suriname was voor hem geweldig, want zo verkocht hij het ook in het buitenland. En met, als een prachttempel toen ben weer al koto, Anissa, we kan daar stappen, buiten zien we met daar. Dus die man, hij wist de waarde dat Suriname heeft, de bodemstoffen die we hebben. Dat we rijk zouden worden door ons goud. De goud zou zorgen dat Suriname nooit wat tekort kwam. Olie, noem maar op, bauxiet, hout. En we moeten niet vergeten ook diamanten en parels. Ja, sowieso. Maar laten we niet te luid praten, want je weet, er zijn altijd kapers op de kust. Ja. Dus straks zijn we het kwijt. Zijn we alles kwijt, ja. En ook krioren, maar kassekomang, zo lezen en gebruiken verstaan. Nee, helaas niet. Oké, deze plaat is uitgekomen in 75. Ja. Ja, toch? Ja. Oké, en dan residentiejaar was dat. Laat me zien, ik heb nog deze. Surinaamse klanken. Dat was onze eerste, allereerste, niet LP, Dus ik heb Go-To in mijn hand. Nederland. Oh, in Nederland, Dat is de eerste die is uitgebracht, want je moet niet vergeten, Suriname, we hadden al nummers uitgebracht hier in Suriname, ja. Bij Casa El Sol, Ook op de van plaat. Leeuwarden, ja, die zijn op de plaat. Dolores heeft alles.
Dat is de Oké. dochter van Leeuwarden. En die bewaart alles in haar archief. Net wat je Ja. zegt. Ik denk dat je contact met haar moet hebben ook hoor. Omtrent, want haar vader heeft bijna alle Kaseko groepen zijn opgenomen door Van Leeuwarden, Van de Casa Casa El Sol. Sol in Suriname. Oké, dus Had deze je van gehoord, Surinaamse... Rosita? Ja, van Oké. de Waarde. Ja, die winkel ken ik. En dit zijn de echte oude Oude leden liederen, van toen. ja. En de leden zie je ook, hè. Lydia Senagel. Kijk. Dat is Weile Lydia Senagel. Weile mijn zusje Eudia. Mijn broer Weile. Dus alleen maar Weile hier. En Gustav. Siegfried Klink is ook Weile. Mijn vader René Waal Weile. Zij leeft nog. Ze is bijna 100 jaar, Vera Vinci. Zo. Ja, ze is onze oudste lid Ja. ook, ja. Eerste vrouwtje die Lamba Lamba had gezongen. Oh, oké. Yvonne Waal is mijn zus, wat ik je ook vertelde. ja. Van Strana Grootrongoetoernooi. Hier heb je Cornelie Reumel ook Weilen. Dat is mijn zus, zij woont op de Antillen nou. Bonaire, die heb je ook op het feestje gezien trouwens. Oh, oké. En dat ben ik. Oh, oké. En dat is een hele oude foto, maar we zitten hier in het Tropenmuseum in Nederland. Oh, Zie je, het is een foto, ja, is een die foto, ja. van Suriname die Ja, erachter is. ja, ja. Maar dit is het Tropenmuseum. Je hebt goud, ik heb het niet eens. Je hebt goud in je handen. U heeft deze plaat niet eens. Mino Abing. En trouwens, je hebt eigenlijk niet de eer. Dit is wel de eerste, want die foto moet ook hier staan. Oh, dus deze is eigenlijk waarschijnlijk een druk daarna Een of ja, zo. een druk. Ja, Omdat die eerste druk was druk was uitverkocht. uitverkocht, ja. Dus hebben ze dat. Ja, oké. En die man heeft nog geen platina van gehad, terwijl er meer dan miljoenen van die dingen over de dingen zijn toonbank verkocht, zijn ja. gegaan. Ja. Oké, en Surinaamse klanken gezongen door de Surinaamse zangvereniging. Dus daar werd de groep zangvereniging genoemd. Het is zang- en toneelvereniging, want ze Oh, speelt oké. ook toneel. Ja. Er zijn stukken als in Kwasida Lobby Fuyaba, dat is een slavenstuk. Biggie Greedy, Abi de Schuld, mijn vader heeft ook veel toneelstukken geschreven. Ja. Maar die heeft niet alleen muziek geschreven, ook toneelstukken. Hè? Ja, Net oké. als mannen als Joe Domper, maar dat is weer iets anders van ons kunnen. Geen Kaseko, maar Ja. hij heeft heel veel toneelstukken ook geschreven, ja. Ja, want ik zie bekende nummers, sowieso staat Lamba Lamba erop. En die Srana Controngo Toernooi staat er ook op. Maar ik zie ook Anansi Tori. Dat zijn eigenlijk een beetje de minder bekende nummers geworden dan, hè? Nou, Anazitori, dat vonden de Surinamers. Ja, het is een leuk liedje. Ja? Oh. Want in Suriname, in Nederland bijvoorbeeld, is het een hot item, die Anazitori. Ja. En dan vertel je over wat vroeger was gebeurd Ja. met Anansi. En het zijn sprookjes, zoals ze zeggen, Ghanese hebben Ja. Anansi. Ja. En dat is het is in onze cultuur doorgevloeid, dat weet je. En welke huis kent geen Anazitori? Baya, ala oso op de Anansi En wie zijn dat bij de China, na buurtstrip, de China. Ja. Maar ik zie ook sneeuw en fadong. Dus jullie waren helemaal ingeburgerd. Lieverd, we komen aan, dat vertelde ik je toch. We denken, lekker weertje, niet goed Ja. voorbereid. Ik ben als kind niet goed voorbereid. Met slippers, want we hebben de hele tijd in de Azoren, want we kwamen niet bij de vliegtuig. Maar vroeger kwam je bij de boot naar Boot, Nederland. ja, klopt, ja, met de boot, ja. Dus in de boot was het zonnig weer, maar Ja. als je over de Azoren bent en noem maar op, dan wordt het kouder. Maar dat werd we werden goed gekleed, we kregen een jasje om. Want Ja. vroeger als je wegging, dan werden je kleren gemaakt door Harry Lal. Maar dat was vroeger een... Ja, Harry Lal, die naam ken ik. Die ja. man maakte vrouwen in jaspakken, dus Ja, we ja. hadden het niet koud op de boot. Maar zie je toen we voet aan wal hadden gezet. Ja. Maar schatje, hadden we slippers aan. In die kou. Kan je je voorstellen, al die voeten gevroren, helemaal krom. Dus mijn vader dacht, oh jee, daar moet ik een liedje over zo. Kore van Dosrana, Maidas Pablo. Van de kou, dat is het. Nou, zo gaat dat lied. Ik kan niet te veel laten lachen. Grappig. Oké, nou, zo zie je maar hoe nummers kunnen ontstaan. Uit de ervaring kun je natuurlijk ook een nummer maken. En dan heb ik hier special remix versions. Lamba Lamba. En dan staat er onder Marlene Waal featuring René Waal en de Vrolijke Jeugd. Hier was wel alles uitgespeld. Ik moest een remix maken, kijk. Die nummers van mijn pa,
die waren gewoon typische Casico-nummers. Ja. En ik wilde een beetje laten horen dat met zo'n Casico-nummer je ook een cadans van kan maken, ook een soca van kan maken. Dus wat je dus allemaal niet met nummers kan maken. Dus de Casico, in mijn geval, heb ik soca van gemaakt. Ik heb verschillende stijlen gemaakt. Oh, Zelfs oké. salsa. Salsa is daarop. Mm. Oké, ja, want ik zie die Serena Control Go toernooi ook hierop. Ja, Maar dit is niet de originele versie dus. het is de originele versie, in die zin de teksten en zo. Ja, maar- alleen de ritme Oh ja, is... is cadans geworden. Oh, oké, een cadanceversie. Mm. En deze plaat is van... 80? Het staat er niet helaas. Jawel, het moet van 80 zijn. Staat niet op die hoes? Het moet 80 zijn. Nee, het staat er Vreemd, niet. het is van 80, dacht ik. Ik vind het zo jammer, ik zoek altijd naar jaartallen Maar het op moet er platen. staan, het hoort Het erbij. hoort is erbij te verplicht. staan, maar veel platen hebben het niet hoor, Oh, dat ze de jaartallen maar erop dat is, zetten. het is Nee, verplicht hij eigenlijk. staat er niet. Ja. Oké, helaas zijn dit alleen maar de 4 platen die ik heb van de Marlene Waal. Nee, liever, daar heb je niks van. Zeg. Nee, weet ik. Ik Maar, geef je zo direct ook nog een cd van me. Eentje die in Ghana, heb ik pas in Ghana weer geremixed. ja. Ik vind het wel jammer, want ze hebben het zo geremixed dat er liedjes zijn die te luid hebben gemixt. Oh. Dus dan moet je altijd een balans Ja, ja, tussen ja. vinden. Maar ik krijg zo Suriname en Suriname, nee, Vrolijke in meer dan 34 LP's gemaakt. Ik heb echt niks. En echt geloof me, meer dan 200 singles. Dus eigenlijk, wat is gebeurd met Vrolijke Jeugd? Doordat de andere groepen werden opgericht. Je had Caribbean Combo, hoe je die andere weer, ik zie die man zo van me. Ja, oh, hoe je die man weer. Oh ja. Ik kom straks op zijn naam. Ik zie hem zo Vient. Ja, via een combo, ja. En ja. toen kwamen die mensen en Oscar Harris kan ik geen Casico Band nemen. Twinkle Stars Twinkle is meer- Stars, nee. Ja, ze waren meer op zijn Amerikaanse tour en niet een groep die Hier en Suriname. daar, ja. Nee, de laatste paar jaren zie ik dat Oscar en dat ze Surinaams doen. Maar het was niet een groep die Suriname vertegenwoordigde. Maar nee. Stan Locken was er wel bij. Stan Locken was erbij, maar meer als arrangeur voor de groepen, bij alle groepen. Want hij was een meester. Absoluut. Een meester en dat was mijn lievelingsarrangeur ook hoor. Ik heb prettig met die man gewerkt. Hele leuke concerten, hele mooie discussie. Ik weet niet wat ik niet met Stan samen heb gedaan.